mind is. Like, raak ze ook excited als ons te bij mekaar is. Wonder of ik jou type is, right? Of zien ze mij net als een pra, baby, sê me waar die vibe is. Want ik wil jou boundaries crossie of my kansen op portie. Of van jou die gedachte gee ik like dinge fossie. Ik lei alles op de tafel, nee beloven, daar is nog niet. Stel die belangen aan de opties.